kunt u de vraag stellen waarom dat we eigenlijk altijd hebben over de kip of het ei en waarom dat niet uitvergroot wordt naar andere vogels. Ik denk dat dat antwoord heel simpel is. Omdat de kip zich zo over de wereld verspreid heeft en zich zo kort bij de mens genesteld heeft, dat eigenlijk een diertje is dat ons die meeste vragen laat stellen. Ieder cultuur heeft zijn eigen kip ontwikkeld. Er is geen enkel ander dier waar dat men dat zo sterk gedaan heeft. Het enige wat natuurlijk een beetje moeilijk is als wij die nationaliteit zo willen bewaren. Wat we dan ondervinden is dat er een eindigheid bestaat aan die ontwikkeling. En dat uiteindelijk uitmondt in een monocultuur. En ik als kunstenaar, ik geloof niet in monocultuurs. Ik geloof in multicultuur. Daarom noem ik het ook la biomista. Letterlijk gemixt leven. Voor mij is gemixt leven essentieel, omdat dat evolutie weergeeft. Als ik denk aan mijn verleden, denk ik niet zozeer aan het zwarte, maar denk ik vooral aan de energie. Omdat de mijncultuur heeft er altijd voor gezorgd dat heel veel culturen samenkomen. Dus ik denk dat het Zwartberg een unieke plaats is, met een unieke energie, waar dat we zeker iets kunnen ontwikkelen tussen de verstedelijking en het agrarisch gedeelte. Gelijk als urban farming. En dan krijg je eigenlijk een nieuwe groene stad. En die nieuwe groene stad heeft de ruimtes nodig. En die hebben we hier. En dat kun je niet in New York, dat kun je niet in Shanghai, maar dat kun je wel in Genk. Koen van Mechelen. Passie voor kunst.